klukje waren nog klein. Min of meer een mini-kluk. Mij woonde toen op mijn moeders ug in de wigwamseltent, in de schaduw van de Blocky Mountainsbergen, linksaf, derde weg, trap op, driemaal kloppen, gezellig. Fijne tent, leuk stofje. Ja, ons hadden de grootste tent, want mijn vader, hij waren opperhoofd van de Sioux-Indianen, hè? Jazeker, jullie moeten niet zo min over klukje denken, hoor. Oh, nee, poepoelala. Maar Kluk-Kluk, die waren dus de zoon van het opperbeste hoofd, genaamd Dubbele Haas. Wat? Vinden jullie dat een rare naam? Oh ja, zeiden misschien ook wel zo'n beetje zo op het eerste oor, hè? Mij waren eraan gewend. Trouwens, mijn pa, hè, hij had die naam niet zomaar van de luk raken, nee. Dubbele Haas, dat betekende dat hij heel erg hard kon lopen. Zo hard als twee hazen tegelijk. Mijn pa, hè, Klukjes vader dan, die deden wel eens mee aan hardloperswedstrijden. Hij deed eens mee in het jaar 1912 aan de Olympische Spelspelen. En toen won hij de hardloophoofd eerste prijs voor het jaar 1916. Zo hard redde die man. Ja, die man die was de tijd ver vooruit. Mij trouwens ook, maar goed, dat komen we dan straks wel, hè. Mijn pa, hè, Klukjes vader, Dubbele Haas, hè, ja, dezelfde, die kon de bisons vangen als, ja, als vliegen. Hij had daarvoor een speciale vangkunst ontwikkeld. Kijk, mijn pa, van Kluk-Kluk dan, hè, nou, die rende de bisons niet achterna, nee, hij bleef ze voor. En nou, dat waren van de superfraaie, zeg. Allemant, die paps van Kluk. Zo'n bison, hè, die dacht dan eerst, kijk, die man die vluchtte voor mij. Aha, mij haalde hem in en dan geven mij hem een opzwiepert met de horens, lekker lollig, hè, kan ik lachen. En dan rende die bison en hij rende en hij rende. En telkens als hij met zijn bolle bisonkop dacht, haas, ik heb je, dan nam hij mijn pa, die nam hem weer een voorsprong en dan bleef hij buiten de uitreikwijdte van die bison. En omdat bisons het nooit opgeven, bleven zo'n beest maar doordraven tot eerst zijn tong uit zijn bek vielen en daarna hij zelf neerplofte op de harde grond. Nou, als ons die dreun dan thuis hoorde, dan zette moeders ug altijd het pannetje al op het vuur en dan zei ze altijd... Boing, weer een. Kluk-Kluk, mijn zoon, horen je dat? Ja, moe. Jouw pa zijn zeer van de knappe klukje. Zorg dat je het later ook zo ver brengen, zoon. Ja, dat zei de moeders uchten altijd. Zorg dat jij het later ook zo ver brengen. Nou, we zijn wel ver gekomen, nietwaar? Helemaal hier. We zijn zelfs zo ver gekomen dat men niet eens meer weet hoe men je terug moet brengen. Maar daar gaat het nou niet over. Het gaat nu over toen. Diezelfde dag, 3 jaar later, toen maakte moeders ug mee op een morgen vroeg wakkers. En toen zei ze... Kluk-Kluk, mijn zoon, uit de slaapzaak. Huppala. Hé, ja, moe. Hossie, possie. Het zijn nog zo van de piep vroegen. Zon zijn op, zoon ook op. Huppala. Ja, maar moe, waarom dan? Daarom. Oh. Vandaag, Klukje, mijn zoon, zijn het een grote dag. Vandaag mogen je mee. Voor het eerst met je pa op de jacht. Nee. Ja. Je kreeg een nieuw pak aan. En je eerste veer op de bal. En de pijl en boog. En je gaat mee met pa op de berenjacht. Vandaag zijn de grote dag. Hier zijn 2 bobams met bramentjem. Op de stap. Vandaag worden mijn kleine zoon Kluk-Kluk een man. Hoe vinden je dat, mijn zoon? Oh, moeders, het zijn niet te geloven. 2 bobams met bramensjem. Ossie possie, wat een dag. Moeders, stond in de deur van de wigwamsel toen mij achter mijn pa de kamp verliet. En ze zwaaide ons nog lang achterna met haar rechterhand. Links woei ze ook, maar wij keken niet meer om, dus daarvan zijn wij niet van de trefzekere. Mij sjokte achter pa aan door de struikgewas over de prairie.
Toen ons bij de bergens kwamen, stond mijn pa opeens stil en hij zeide... Kluk, kluk, mijn zoon, luister. Oef. Ja? Hé, spreken met twee woorden. Ja, oef. Let op. Je kreeg nu je eerste jachtles. Oef. Zie jij die kloof daar? Ja, oef. Daarin wonen een beer. Hè? Hè? Tandlang de griezelbeer. Die gaan wij besluipen. Hoe vinden jij dat? Geweldig, papa. Oef. Jij bibberen toch niet? Nee, pa. Wij staan te popelen om te vangen die beer, pa. Die kiespijn. Kiespijn? Die beer heet een tandlang. Ik merk in allen, held zullen jij nooit worden. Toch wel, pa. Dit zijn jouw eerste jacht, dus jij hoeven die beer niet te vangen. Nou, dat lucht er lekker op. Dag, pa. Hier blijven. Jij hoeven alleen maar de beer te laten schrikken. Oh, ja. Jij komen achter tandlang en dan roepen jij... Boe! Yes. En u denkt, hij rennen dan weg, hè? Hij rennen dan niet toevallig naar Klukje toe of over me heen? We hebben wel de nieuwe pak aan, hoor, dat wel. Stil. Het gaat zo. Ik sluip een rechte kloof in, ja? Maar jij moet komen achter de beer. Dus jij doet de bekende Indiaanse kunst. Ja? Jij maakt een omtrekkende beweging. Ja, ja, natuurlijk, de omtrekkende beweging, ja. Wat zijn dat, omtrekkende beweging? Een omtrekkende beweging, dat zijn een soort ruime bocht. Oh. Kijk, je moet hem blijven buiten de snuiflug van de beer. Oh. Hij mogen jou niet ruiken. En men ruikt net zo lekker vanmorgen naar de bloemetjeszeep met een speciaal... Stil. Wat? Oh. Wat jij toch voor een Indiaan bent. Jij lijkt wel zo'n circuskwast, boch. Nou, let op. Jij maken een ruime bocht. Dan komen je dus achter de beertandlang uit. Ja. Ruime bocht, want als ze je ruiken, dan vreten hij je op. Ja, natuurlijk, dat begrijpen mij. En dan roepen mij ook gewoon, boe, begrepen. Dag, pa. Dag, zoon. Tot straks. Oef. Hebben jij nu het goed onthouden, zoon? Ruime bocht. Ja, ja. Zoon, ruime bocht. Oh, dat vergeet ik me vast niet, hoor. Ruime bocht. Dag, pa. Ja, dat waren Klukjes eerste jachtles. De laatste ook, maar dat wisten mij toen nog niet. Wij begonnen te lopen op de kloof heen en mij dachten steeds als een gehoorzame zoon aan de woorden van pa. Ruime bocht, ruime bocht. En omdat mij graag een uitstekende indruk zou willen maken op mijn pa, namen mij de bocht zelfs zeer ruim. Mij liepen en liepen een half uur, een uur, twee urens. Het moet de ruimste bocht geweest zijn uit de Indiaanse geschiedenis. Want toen wij drie urens gelopen hadden, toen stonden wij stil. En wat zagen wij? Niets. Niet de beer om boet tegen te roepen. Zelfs de hele bergens met de kloof waren niet meer in de gezicht. Possie, Possie, waar zijn ze nou? Oeh, pa, dubbele haas. Mij zijn het haasje, mij bedoelen paaps. Zijn je hier ergens op de eenzame prairie? Je zoontje Kluk-Kluk zijn hier. Oeh. Tja, daar stonden wij dan. Wij waren zeer van de eenzame. We keken hoe de zon onderging en toen kregen wij het koud. En we kropen achter een bosje en vielen in de slaap. En de volgende dag, toen vervolgde mij de omtrekkende beweging. En zo, zie je, zo trok Kluk-Kluk al verdwalend de hele wijde wereld in. Door de mislukte jachtles van mijn pa. Zodoende werden mij een zwerverd. Lopen, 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 lopen.